Welkom bij het YouTube kanaal Meneer Lonsen tekent. En in dit filmpje gaan we kijken naar wat is duurzame energie. We hebben het al gehad over fossiele brandstoffen. En bij fossiele brandstoffen heb je uitstoot van voornamelijk CO2. Nou, dat is waar we niet zo blij mee zijn. Nou, bij duurzame energie heb je geen fossiele brandstoffen nodig en heb je dus ook veel minder uitstoot van CO2. Het feit dat we het duurzaam noemen, betekent geen grondstof nodig. Dus geen steenkool, bruinkool, aardolie, aardgas. Dat betekent niet dat bij duurzame energie geen CO2 meer wordt uitgestoten, want je moet het ook nog maken. Nou, er zijn allerlei verschillende vormen van duurzame energie. Bekende voorbeelden zijn natuurlijk de zonnepanelen, die je steeds meer op daken ziet en die zetten zonlicht om in elektriciteit. En de eenheid gelijk maar even introduceren, dat is dan kilowattuur. Dus je zet dat om in elektriciteit. Windenergie, en daarvan hebben we ook best wel veel en er komt steeds meer bij in Nederland. En denk maar eens aan en de omgeving Medemuntendam, waar nu de nodige windmolens bij komen. Ook daar hebben we het over kilowattuur, oftewel elektriciteit. Nou, dan heb je nog de waterkrachtcentrales. Wordt ook elektriciteit opgewekt. En wat je tegenwoordig ook wel ziet, al mag dat steeds minder in Nederland, is de verbranding van biomassa, oftewel de verbranding van resten van planten. Daar wordt ook elektriciteit mee opgewekt. En wat je ook wel steeds meer ziet, dan hebben we het over warmtepompen. Dan wordt er gebruik gemaakt van de warmte van de aarde. Hoe dieper je in de aarde gaat, hoe warmer het wordt. En die warmte kun je gebruiken voor de verwarming van je huis. Dus hier hebben we het over warmte. En daarvan heb je ook systemen, want tot een bepaalde diepte wordt het eerst kouder en dan wordt het dieper. Met dieper worden wordt het warmer. Dus voor warmtepompen heb je wel al snel een diepte nodig van meer dan 100 meter. Maar als je bijvoorbeeld 5 meter diep gaat, dan wordt het kouder. Dus je kunt het ook nog gebruiken voor koelte, want dan heb je geen airconditioning nodig. De nieuwere gebouwen van de Winkelen Prins werken met een vergelijkbaar systeem van warmte en koelte uit de aarde, met als gevolg dat het daar het hele jaar door ongeveer dezelfde temperatuur is. Een bekend voorbeeld is Raadschilderlaan 11, maar de twee nieuwe gebouwen, Raadschilderlaan 12 en 13, zullen zo'n systeem ook hebben. Nou, wat zijn uiteindelijk hier nu de voordelen van zonnepanelen, windenergie, waterkrachtcentrales en biomassa? Zorgt er allemaal voor dat je zelf elektriciteit opwekt. En dan hoef je dus geen elektriciteit op te wekken door middel van de verbranding van aardolie en aardgas, wat vooral gebeurt in Nederland. Nou, en die warmtepompen, daarmee haal je warmte uit de bodem. Dat is ook weer fijn, want dan hoef je die warmte niet te creëren door middel van de verbranding van aardgas, wat in Nederland het meeste gebeurt. En grote nieuwe wijken, appartementencomplexen, daar wordt al van zo'n systeem gebruikt gemaakt. Het is voor één huis nog heel duur, maar als je 100 huizen tegelijk doet, is het goedkoper. En koelte bespaart weer elektriciteit, want je hebt bijvoorbeeld geen airconditioning nodig, die vaak op elektriciteit werkt. Al deze vormen van duurzame energie, behalve biomassa, hebben geen grondstoffen nodig. Daarom is biomassa ook maar even de vraag, noemen we dit nu echt
een duurzame energie. De rest allemaal wel, want na het bouwen heb je geen grondstoffen meer nodig om het te laten draaien. Nou, er zullen verschillende mensen zijn die zeggen, ik wil in dit rijtje ook kernenergie hebben. Die kan namelijk beide produceren. Die kan warmte en elektriciteit produceren. We stoppen die niet in het rijtje om de simpele reden dat daar ook een grondstof voor nodig is. Een splijtstof, uranium of plutonium bijvoorbeeld. Daarnaast zorgt kernenergie ook voor heel veel gevaarlijk afval. En wat we ook in het verleden hebben gezien, als een kerncentrale kapot gaat, zoals bijvoorbeeld Fukushima in 2011. Nou, in zo'n geval komt er ook radioactieve straling vrij, die weer gevaarlijk is voor ons. Veel gevaarlijker dan de uitstoot van CO2. Dus als we het hebben over echte vormen van duurzame energie, over zonnepanelen, windenergie, waterkrachtcentrales, warmtepompen. En gelukkig, bijna al deze mogelijkheden zijn ook goed te doen in Nederland. Dit is een uitleg over wat is duurzame energie en waarom zouden we dit doen.